Ik heb het probleem met toewielen of hele spannen wij niet. Ik heb het probleem met pauze. Ik het private weet wordt ik het erop. Hij is pauze nog goed, hij is pittig goed. Ik heb het tijd was zo goed. Zaterdag was ik de 18 teruggeschreven op die dag. Alle doen ja mijn andere spelen of zo. Maar dat is ook om te zeggen, omdat ik dan mensen door het uit. Wat was achter die besluit? Achter die besluit dus. Het komt wel maanden aan. Zo. Punt nummer 1. Ken je waarde zoals ze zeggen. Punt nummer 2. En die laatste punt is om mezelf eerst te zetten. Maak je zaak van die loyalty en klomp andere goed principes en alles hij. En mezelf achteruit te schrijven voor de span. Dat hij alles zelf achteruit zou schrijven voor mij niet zo. Als hij alleen is, dan besef je klomp goed. Maar ik kies nou kies ik mezelf, ja kies ik mezelf. De poutbrang, ik kom zo blijven. Zij zei moet ik de afgelopen jaar, 2 jaar, 3 jaar hierbij gegaan. Maar ik heb hierbij gegaan. Wat is die opmaken of wat is die opmaken? Ik heb heel veel problemen mee. Je gaat niet vooruit, ze gaan over het laagste punt. Die laagste punt. Die tasding waar ze was in Muzaan met de dealer. Het tafste ding is. Toen ik mijn ma verloren zo. Hij was een van die, ik denk hij is een van die laagste punten wat ik ooit al geweest heb. Ik is nou nog helemaal over het, maar een man moet samen leven met het. I was in certain danger, caught in the crossfire of hope and regret. Thought I could be my own savior, but I'm sinking fast. 'Cause it's too much to handle alone in the battle. I'm desperate Ik klom voor haar raad, vouw oprie. Klom voor haar raad om op te geven op mijn rugby, op te geven op alles rondom mij. En niet te play. Ik heb niks motivation raad die zo. Ik denk met tijd, met alles beter geraakt. En met rugby, met alles om mij beter geraakt. Op het einde van die dag, na elke donkere nacht, kom je zo weer uit zo.